In eerste instantie was ik niet bang. We gingen zelfs kijken naar de grote watermassa tegen die dijken aan. Maar toen eenmaal het sein tot evacuatie werd gegeven en de polder dan toch ontruimd moet worden en mensen met aanhangers en wagens het gebied uittrekken, maakt dat toch wel bepaalde angst in je los. Het was in 1995 toen we moesten evacueren voor het hoge water. Ik liep toen stage in de Bommelerwaard en ik kreeg het signaal vanuit de Ooipolder dat ik als de Wiede weer gaat terug naar huis moest om in ieder geval daar de spullen te evacueren met mijn familie. Toen alle bewoners de polder ontvluchten, dan voel je pas hoe kwetsbaar je bent zonder goede dijken. Ik studeerde toen weg en waterbouw en het was denk ik wel in die tijd dat ik ook voor de dijken koos. We krijgen steeds meer te maken met weerextremen. Dus ook steeds vaker hoog water. We moeten onze dijken goed blijven beschermen. En daarom zijn we ook op zoek naar andere methodes om dat goed te doen. En daarmee beschermen we dus ook beter ons achterland. We staan hier in Arnhem en deze kade beschermt de stad voor hoog water. Nog niet zo lang geleden zijn we door verbeterde inzichten erachter gekomen dat we de kade moeten gaan verbeteren. Maar stel je voor dat we dat niet zouden doen, dan zou de stad Arnhem onnodig worden bedreigd door het hoge water. Ik sta niet altijd met mijn laars in de klei. Een groot deel van mijn werk doe ik vanuit het waterschapskantoor hier in Doetinchem. Een fijne werksfeer, leuke collega's, een mooi gebouw. Samen beheren we 230 kilometer waterkering en daar zijn we heel trots op. Want zo zorgen de waterschappen ervoor dat Nederland droge voeten houdt. Ik woon nog steeds in de Ooipolder, maar nu met mijn eigen gezin. En sowieso is werk en privé wel heel erg goed te combineren bij het waterschap. Ik heb twee kinderen en één dag in de week werk ik sowieso thuis. Die flexibiliteit is heel prettig en dat zegt ook iets over het vertrouwen van het waterschap in mij. Vertrouwen moet je uiteraard eerst winnen, maar dan word je ook veel gegund.